toen ik in die burn-out zat en ik kon helemaal niks meer. Toen zei mijn man eigenlijk heel lief van, joh, waarom stop je nou niet gewoon met Green Kids? Je hebt dat 9 jaar gedaan. Misschien is het gewoon wel tijd om te stoppen. En toen zei alles in mij, nee, dat wil ik niet. Mijn naam is Maya Matthias en ik ben de coördinator van de Green Kids Foundation. Ik was een van de 3 oprichters van de stichting. Eind april 2015 hebben we de foundation opgericht. En het was een soort droom van we gaan gewoon beginnen. Dus ik ben ook heel trots dat die stichting 10 jaar bestaat. Green Kids is een ideële stichting met een heel duidelijk sociaal, maatschappelijk, educatief doel. En ons motto is Changing the Mindset of Generations. En we hebben eigenlijk het slogan van Moving towards a greener, cleaner and healthier Dutch Caribbean. Ik heb een hele multiculturele achtergrond. Mijn ouders komen uit het zuiden van India. Die hebben gestudeerd en gewerkt in Engeland. Dus ik ben in Londen geboren. En vanaf mijn 4e heb ik in Emmen gewoond, in het noorden van Nederland. Ik heb een hele liefdevolle opvoeding gehad. Maar wel echt een Indiase opvoeding of een migrantenopvoeding. In de zin, je moet heel hard werken. Je moet ontzettend je best doen om te laten zien dat je recht hebt om ergens te zijn. Ik kwam bijvoorbeeld thuis met een 9. Dan zei mijn vader echt bloedserieus van, wil je bijles? Want het was geen 10. Ik denk als ik terugkijk naar mijn jeugd dat ik keuzes heb gemaakt veel meer vanuit de behoeftes van mijn ouders. Je kiest voor veiligheid en soliditeit. Het heeft tijd gekost en ook wel moed om datgene te doen wat ik echt wilde doen. Wat er altijd al in zat, is er toch uiteindelijk uitgekomen. Ik denk die creativiteit die heeft er gewoon altijd al in gezeten. Ik herinner me bijvoorbeeld toen ik 7 was, kreeg ik een zusje en daar had ik voor mijn gevoel ook 7 jaar op gewacht. En ik had echt een soort project bedacht. Ik ga mijn zusje leren lopen als een verrassing. En ik had helemaal niet door dat dat helemaal niet kon, want dat arme kind, het was toch niet eens 1. Dat leraresserige. Ik heb na mijn studie nog een aantal leuke dingen gedaan. Ik heb voor de Verenigde Naties gewerkt in New York. Ik heb nog in Burkina Faso in West-Afrika gewerkt voor ontwikkelingswerk. En toen ben ik teruggekomen naar Nederland. En toen ben ik als trainer begonnen. Daarin heb ik ook echt leren trainen. Ik kwam mijn man tegen toen ik heel jong was, een jaar of 18. Ik heb me helemaal niet afgevraagd van, passen we bij elkaar? Toen we eenmaal getrouwd waren, had hij eigenlijk een beetje een idee van, jij blijft thuis met de kinderen. En dat was helemaal niet wat ik ben. Ik voelde me in het Drenthe van mijn jeugd heel erg beperkt en opgesloten. Maar ik voelde me in mijn huwelijk ook best wel opgesloten. Dus ik was eigenlijk de eerste in mijn familie die een relatie had voor het huwelijk. De eerste die met een blanke man trouwde. En ook nog eens de eerste die ging scheiden. Dat vond ik wel pittig. En toen ik mijn tweede man ontmoette, toen dacht ik, dit past gewoon veel meer. Het leven, zijn waarden, zijn visie. Los van dat ik echt heel erg verliefd op hem was. Dat paste veel meer. Ik wist meteen, dit wordt vader van mijn kinderen. En uiteindelijk zijn we in 2005 naar Curaçao geëmigreerd. Toen was onze zoon net geboren. Martin had ook echt iets van, ik wil heel graag mijn kind de jeugd geven in die tropische setting die ik zelf ook heb gehad. Ik vind dat de mooiste stap in mijn leven geweest. Sit is gewoon New Curaçao. En ik vind het ontzettend leuk dat mijn kind zich zo deel van Curaçao voelt. Ik denk ook dat het mij ruimte gaf om een beetje te ontworstelen aan mijn Indiase roots. Zodat ik hier veel meer kon zijn wie ik was. Ik ben gewoon van nature een schrijver en een opleider. Ik denk dat ik al vanaf mijn 4e verhalen schreef. En pas toen ik naar Curaçao ging, toen heb ik al die verhalen gebundeld. Toen durfde ik dat boekje ook aan al mijn vrienden en familie te geven. Omdat ik dacht, nu ga ik weg naar een ander eiland, nu durf ik dat pas. Ik heb dat boekje ook genoemd Vreemd Genoeg. Ik voelde me natuurlijk toch in Nederland altijd wel vreemd. Drenthe in de jaren 70, dat was een volstrekt witte gemeenschap. Dus daar waren helemaal geen gekleurde mensen. Als ik naar school fietste langs boerderijen, dan gingen echt de gordijnen open. Zo van, oh, daar komt een zwart meisje aangefietst. Je hoort er wel bij en je hoort er niet bij. En dat gevoel heb ik ook op Curaçao. Ik ben een soort gecamoufleerde Makamba. Als ik mijn mond open doe, dan denkt iedereen, oh, dat is een hele Nederlandse vrouw. Maar ik hou wel heel erg van dit eiland. Ik ben wel deel van dit eiland. En ik wil ook heel graag mijn bijdrage leveren. Dus Green Kids is voor mij ook een manier om bij te dragen aan Curaçao vanuit de talenten die ik heb.
SIT is best wel een drijfveer geweest voor Green Kids. Want je gaat ook kijken door de ogen van een kind hoe een kind naar zijn omgeving kijkt. En wij deden elk jaar mee aan de Curaçao Clean-up. En hij was denk ik een jaartje of 9 toen we dat voor het eerst deden. Dus wij stonden daar in de natuur koelkasten op te ruimen en matrassen. En ik herinner me gewoon dat hij zoiets had van, hoe kan dat mensen dat doen? Hoe kan het dat mensen hun eiland zo vervuilen? Toen dacht ik echt van ja, hier wil ik wat mee. Ik denk dat het echt begon als een soort intuïtieve droom. Een soort impuls van dat ik dacht, ik wil iets kunnen betekenen. En ik ben toen ook naar de Curaçao Clean-up gegaan. Zij zeiden van, we doen 1 dag per jaar die clean-up. En op dag 2 stort iedereen de mond niet alweer vol. Dus we moeten veel meer doen aan awareness en educatie. En toen heb ik heel intuïtief en impulsief gezegd, oké, dan ga ik dat doen. En het eerste programma wat we gemaakt hebben, Plastic en Recyclen, dat hebben we voor het eerst in zijn school ook uitgevoerd. Dus hij was ook de eerste Green Kid. Ik weet ook nog aan het eind van die les dat die kinderen echt zijn, en wanneer komen jullie terug? Wanneer krijgen we weer een Green Kids les? En dat gevoel is nooit weggegaan, dat kinderen die lessen heel leuk vinden. Dus wat we eigenlijk willen doen is kinderen liefde voor de natuur en zorg voor het milieu bijbrengen. Want als jij liefde voor de natuur voelt, dan heb je ook meer zorg voor het milieu. En wat ik gewoon zag, is dat heel veel kids hun eigen natuur helemaal niet zo goed kennen. En als jij goed voor de wereld wil zorgen, moet je die wereld wel ervaren. Vanuit een soort denk na over waarom is die natuur belangrijk, waarom is die milieu belangrijk, wat betekent het voor jou, wat kan jij eraan bijdragen, wat betekent het voor jouw gezondheid en jouw welzijn, wat betekent het voor Curaçao, voor economie, voor toerisme, als wij een schoon eiland hebben en een soort milieubewuste gemeenschap. Dat bewustzijn, daar moeten wij denk ik als gemeenschap best nog wel stappen in maken. Ik zou dus heel graag willen dat Green Kids daaraan bijdragen. En of dat nou is voor kinderen in het funderend onderwijs of speciaal onderwijs of voortgezet onderwijs of leerkrachten in opleidingen. We hebben een hele brede scope. Mijn naam is Remison Caldera. Ik ben gastdocent local-lesontwikkelaar bij Green Kids sinds 2017. Ik ben hier geboren en getogen, dus ik ben Curaçaoenaar. Mijn jeugd speelde duurzaamheid niet per se een rol. Ik kwam niet eens ter sprake. Ik gooide gewoon dingen weg op straat, in de zee. Ja, dat deden we gewoon toen. Dat was heel normaal. Green Kids kwam bij de Universiteit van Curaçao. En zij waren daar gekomen om een Green Teachers program met ons te doen. Toen had ik daar een paar mensen van de organisatie Sea Turtle Conservation ontmoet. En ik ging letterlijk naar de tafel toe. Ik heb daar gezegd van, ik heb ooit een schildpad gegeten op Curaçao. En zij keek mij met 2 grote ogen aan van, wat heb je gedaan? En dan zei ik ja, en daarom ben ik hier, want ik wil het goed maken. En vervolgens ben ik met hem meegegaan, heb ik een schildpad gered en vrijgelaten. Dat was wel een mooi moment. Dus Green Kids heeft mij wel toch bewust gemaakt. En daar ben ik sowieso dankbaar voor. En in dat eerste jaar kwamen wij Remison tegen. En hij was gewoon supergoed. Je zag dat gewoon. Hè? Je ziet dat iemand een soort van binnenuit een talent heeft. En vervolgens kreeg ik een mail van Maya met, zou je bij ons willen werken? En dat had ik gelijk ja gezegd, want ik vond het wel belangrijk dat de kinderen leren hoe ze Curaçao moeten schoonmaken. Vooral omdat wij een mooie koralen hebben, een mooie oceaan hebben. Ik vond het wel belangrijk dat zij wel bewust zijn daarvan. Ik vond het wel mooi iets om mijn tijd aan te besteden. Wat ik leuk vind van Remison, hij heeft gewoon het vermogen om met elk kind een soort verbinding te maken. En dat vind ik een heel groot talent van hem. En er is 1 visioen en dat gaat echt nooit meer weg. Want toen kwam er echt zo'n klein jongetje, ik denk een jaartje of 6, met soort uitgestrekte armen naar Remy, een grote brasa. En toen zei hij, meester, best day of my life. En natuurlijk zeggen kinderen dat al heel snel, maar hij kan dat gewoon. Ook als wij naar een school gaan en hij is daar al eerder geweest, dan hangen er 10 kinderen gewoon aan zijn broek. Zo van, oh meester Remison, bent u er weer? Onze visie is interactief onderzoekend leren. Dus we willen dat kinderen staan en bewegen en met elkaar praten en herrie maken. Muziek, met een beetje dansen, dat het gewoon leuk is. Veel kinderen vinden het leuk om te doen. Want wij geloven dat je juist leert door interactie, door gesprekken, door anderen te bevragen. Wanneer er chaos is, het betekent niet gelijk dat ze niet aan het leren zijn of aan het opletten zijn. Aan het einde van de les geven ze wel de goede antwoorden. Dus dat betekent dat ze in die chaos gewoon wel aan het opletten waren. Geef ze vooral vrijheid om kritisch over dingen na te denken en zelf verschillende keuzes maken. Het moet ze boeien. Als kinderen bijvoorbeeld zo'n plaatje zien van die dieren die aan het lijden zijn, dan reageren ze daarop. En die reactie is echt. Hoe meer je die kinderen kan chockeren, des te meer ze meedoen met de les. Des te meer ze willen weten. En dan proberen ze ook hun best te doen om erachter te komen hoe ze het kunnen voorkomen. En dat is de essentie van Green Kids. Dus dat je denkt, oh, nu zie ik het, nu snap ik het. Ik denk wel dat wij impact hebben gehad, sowieso op de jeugd. Dat zij wel weten van, ik wil te veel plastic gebruiken op een gegeven moment, zonder any care. Dat we dadelijk wel een probleem hebben met onze oceaan, met onze bossen. Ze zijn niet ontwetend meer, zoals ik vroeger was in ieder geval.
We hebben voor het voortgezet onderwijs een programma gemaakt, World Without Waste. Wat ik terughoorde van mijn gastdocenten, dat zij echt konden zien wie in het funderend onderwijs een Green Kids les had gehad. Dat die kids echt meer wisten. Ik vond het heel belangrijk dat we inclusive waren. Hè? Dus dat onze lessen voor elk kind goed zijn. En de afgelopen 5-6 jaar hebben we ook heel veel lessen gegeven op het speciaal onderwijs. En ik denk dat je echt een impact maakt. Omdat dat toch vaak kinderen zijn die minder projecten krijgen, minder in het zonnetje gezet worden. Wat ik een grote uitdaging vind voor Green Kids. Curaçao is natuurlijk een eiland van passanten. Mensen komen en gaan, brengen hun talent, brengen hun enthousiasme en vertrekken weer. Ik had een waanzinnig team van gastdocenten. En dan ben je opeens je gastdocententeam kwijt. En je gunt het die mensen enorm, maar jij moet het wel weer aanvullen. En je moet gewoon veerkracht hebben en niet opgeven. Wat ik nu probeer is veel meer het volgen van de talenten die je in huis hebt. Want als jij denk ik het idee hebt dat jij de kans krijgt om jouw talenten te ontwikkelen, dan ben jij veel enthousiaster lid van zo'n stichting. En wat ik ook een hele wijze les vind, je moet gewoon een stichting goed managen. Want op het moment dat een organisatie groter wordt, moet je ook een soort leiderschapsfunctie vervullen. Moet je ook de hele logistieke, de financiële, de administratieve, de juridische kant gaan regelen. Dus ja, dat kost heel veel tijd, het kost ook heel veel geld, maar het is wel heel belangrijk. Wat je ook ziet is, ik heb ontzettend veel ideeën voor projecten, maar daar is natuurlijk geld voor nodig. En dan moet je projectvoorstellen voor schrijven, dan moet je sponsors voor benaderen. En dat doe je vaak allemaal in je eigen tijd, want dat geld is er nog niet. Als je draagvlak wil creëren, dan moet je gewoon samenwerken. En het is niet altijd makkelijk om samen te werken op Curaçao. En wat ik geleerd heb in de afgelopen 10 jaar is in kleine stapjes beginnen. Kennis maken, aftasten en heel erg te kunnen kijken van waar verrijk je elkaar nou. Ik ben heel erg gewend dat alles niet in één keer lukt. Je moet volharden en soms is er geen momentum en opeens is het er wel. Ik heb ook met mijn bestuur berekend dat ik de afgelopen 10 jaar elk jaar 10 weken gratis voor Green Kids heb gewerkt. En met heel veel plezier, maar dat is niet iets wat je heel langdurig vol kan houden. Mijn burn-out was echt een hele indringende periode. Ik was heel druk bezig met mijn eigen bedrijf. Ik was super druk met Green Kids. Ik had zoveel dromen en we waren met ons eigen huis bezig om dat te bouwen. Ik denk dat we onze ziel en zaligheid in ons nieuwe huis hadden gestopt. Hè. Onze plek op Curaçao, die plek waar we oud zouden worden. En dat huis is in aanbouw 3 keer moedwillig in de brand gestoken. Ik was al heel erg oververmoeid. Ik zat al te schaken voor mijn gevoel op 66 borden. En dat huis, mijn veilige plek of mijn plek op Curaçao, dat in 5 minuten zomaar verdwenen had kunnen zijn. En ik denk dat dat een soort kantelpunt is geweest voor die burn-out. Dat ik een soort kortsluiting in mijn hoofd kreeg van ik kan niet meer. Het is too much. Nou, ik ben echt een ideeënmens. En toen ik burn-out raakte, toen had ik geen enkel idee meer. Dus ik was eigenlijk net een soort doodgeslagen vogeltje. Dus ik had heel erg hoofdpijn. Ik kon niet meer werken. Ik kon eigenlijk alleen maar in bed liggen. En ik dacht, ja, dit ben ik niet. Dit kan niet. Dit overkomt mij niet. Maar het was wel zo. Toen ik in die burn-out zat en ik kon helemaal niks meer. Toen zei mijn man eigenlijk heel lief van, joh, waarom stop je nou niet gewoon met Green Kids? Je hebt dat 9 jaar gedaan. Misschien is het gewoon wel tijd om te stoppen. En toen zei alles in mij, nee, dat wil ik niet. Ik vind het zo'n mooie stichting voor Curaçao. Het brengt mij, het brengt ons team, het brengt onze kids gewoon heel veel vreugde. Ik vind niet dat je dat zomaar moet opgeven. Wat ik wel heb gedacht, ik moet toe naar een koers waarbij Green Kids niet zo afhankelijk is van mij en mijn energie. Die passie is gebleven, hij krijgt alleen een andere vorm. Als ik nu terugkijk, denk ik, het is een hele nare, heftige periode geweest. Maar ik ben wel blij dat die geweest is. Want ik ben happier, ik ben gebalanceerder. Ik ben gewoon eerlijker met wat ik aan kan. En ik wil gewoon nu heel erg focussen op de samenwerking met het Kindermuseum. Want dat vind ik heel kansrijk. En ik wil heel erg focussen op hoe kunnen we onze materialen en programma's delen met de andere eilanden. Laatst voor het allereerst hebben wij onze programma's naar een ander eiland gebracht. En dat was een grote droom. Daar ben ik echt jaren
jaren mee bezig geweest om dat voor elkaar te krijgen. En opeens was er een soort momentum. En dat had te maken met ons muggenpreventieprogramma. Want we hadden die dengue-epidemie op alle eilanden. Toen kregen we de kans om naar Aruba te gaan. En daar zouden dan allemaal muggenpreventiespecialisten uit de ABC-eilanden samenkomen. Het was heel apart om te zien hoe andere mensen die niet in Curaçao wonen, onze Green Kids zien. Heel enthousiast, vonden het mooi, ze vonden het spannend, ze vonden die materialen prachtig. En dat zijn ze ook. Maar het leukste was toen ik daar op school ging, hoe die kinderen daar op de lessen reageerden. Die kinderen waren zo blij. Je zag echt dat ze die vrijheid in de lessen, die keuzes die ze konden maken, echt waardeerden. Dat vonden ze echt heel leuk om mee te maken. Ik denk dat Green Kids dat wel heel goed heeft overgebracht in Aruba. Hoe kan je de kinderen zo goed mogelijk stimuleren om nieuwsgierig te zijn, om meer te leren? Ik vind dat wel heel gaaf om te zien dat die kinderen in Aruba net zo blij zijn met ons programma als de kinderen op Curaçao. En dat sterkt ook mijn gevoel dat we juist ons materiaal nog veel meer moeten gaan delen. Omdat het gewoon past bij kinderen in de Dutch Caribbean. Mijn droom is ook dat we onze vleugels uitslaan. Dat we ons materiaal op zo'n manier overdragen dat die eilanden daar zelf mee aan de slag kunnen. Dus dan is het van Green Kids Curaçao, wordt het Green Kids Dutch Caribbean. En dat is wel een beetje mijn visie. Kijk, wij krijgen geld van stichtingen, van donateurs en van fondsen. Dus we krijgen eigenlijk geld van de gemeenschap. Dus voor mij was het in de visie van Green Kids super belangrijk om te zeggen, dus wat wij maken, geven we ook terug naar de gemeenschap. Dus Rotary Club Curaçao is onze allergrootste sponsor geweest. En door hen hebben we ons lesmateriaal echt veel toegankelijker kunnen maken. Met hun geld hebben we bijvoorbeeld een prachtige website gemaakt. En van die website kun je alle materialen gratis downloaden. En we hebben met hun geld een muggenpreventie e-learn gemaakt. In het papiermens, Nederlands, gratis via een hele eenvoudige link te gebruiken voor iedereen. Nou, en dat zijn denk ik hele mooie voorbeelden van hoe we dingen terug hebben kunnen geven aan de gemeenschap. En je ziet ook door de jaren heen dat steeds meer scholen en leerkrachten zeggen, oh joh, leuk dat dat lesmateriaal er is, dat pakken we zelf wel op. En dat is precies wat ik wilde met Green Kids. En als ik nou kijk naar de toekomst, zou ik het heel graag willen verduurzamen. Dat het ook zonder mij of zelfs zonder onze stichting, dat alles wat we ontwikkeld hebben die afgelopen 10 jaar, dat dat een plek krijgt of verder gaat. En vandaar dat ik nu ook met het Kindermuseum echt in gesprek ben, zou dat kunnen? Zouden we onze lesprogramma's, onze activiteiten, zouden we die uit kunnen bouwen en een mooie plek kunnen geven bij het Kindermuseum? Mijn naam is Rohani de Pons en ik mag mijzelf hier de directrice van het Kindermuseum noemen. Wij zijn een stichting die zich inzet voor educatieve speelervaringen voor kinderen binnen de leeftijdsgrens van ongeveer 1 tot met 10 jaar. We hebben allemaal interactieve tentoonstellingen waar je zeg maar hands-on kan leren. Dus eigenlijk de kinderen die er komen hebben helemaal niet door dat ze iets leren, maar ze leren van de wereld om hen heen. Doordat je iets zelf ervaart, dus onderzoekt, zegt de Green Kids, wij zeggen spelen, dan leer je het beste. Ik denk dat onderzoeken en spelen als je zo klein bent, dat dat eigenlijk hetzelfde is. En zo leren onze missies denk ik ook wel heel erg. En visies, ja. En wij hebben altijd een visie gehad van inclusiviteit. Hè? Dus Green Kids is er voor iedereen, voor elk soort kind. En dat hebben zij ook. Ze hebben bijvoorbeeld een prachtige inclusieve speeltuin op hun terrein. En zij willen juist dat armere scholen en speciale scholen naar hun museum komen. Wij zijn er voor alle kinderen en daarin bedoel ik ook alle kinderen binnen alle soorten kunnen. Dus of ze nou talenbeperkingen, fysieke beperkingen, maar ook bijvoorbeeld de ouders en de financiële beperkingen. Al die kinderen willen wij heel graag hier ontvangen, minstens 1 keer per jaar, omdat wij geloven gewoon dat deze ervaring heel belangrijk is om zeg maar de wereld om je heen te ontdekken en ook te ontdekken wat jou inspireert. En ik sta helemaal te popelen om samen te gaan werken, wat we zeker komend jaar gaan doen. Ze hebben gewoon een prachtige plek. Ze hebben een team. En ik denk als wij dus krachten kunnen combineren, denk ik gewoon dat het een hele sterke combinatie is. Wat ik mooi vind als je 10 jaar een stichting hebt. Mensen maken in die stichting ontwikkelingen door. Ik zag mijn zoon was eerst een 10-jarig jongetje dat met dozen sjouwde en op borrels cola's inschonk. En in zijn tussenjaar is hij dus met Remison gaan werken. Reed dan Remy overal naartoe. Remy was een grote held. Remison is natuurlijk begonnen als LOVO-student. En is toen samen met veel meer ervaren gastdocenten gaan werken. Maar op een gegeven moment was hij de meest ervaren gastdocent. En was hij ook echt de ster van Green Kids. Sinds ik bij
bij Green Kids ben gaan werken, heb ik me vooral ontwikkeld in omgaan met verschillende type kinderen en leeftijdscategorieën. Doordat ik al die verschillende kinderen heb gezien, heeft dat voor mij ook positieve invloed gehad. Want daardoor kan ik ook heel goed scannen en zien welk kind wat nodig heeft. Ik heb veel meer geduld, ik kan veel meer aan. Door de jaren heen is Remison veel meer een collega geworden, waar ik ook op leun. Remison en ik zijn ook echt vrienden geworden. Hij is echt een vriend van mijn zoon geworden. Dus dat vind ik wel heel leuk, dat je professioneel heel blij met elkaar bent. Maar in vriendschap is dat ook een hele mooie band. Maya is ook gewoon bijna familie geworden van mij. Ze zegt zelfs soms van, hey, je hoort er gewoon bij. Je bent gewoon een van mijn kinderen, zegt ze soms zelfs. Dat vind ik wel mooi. Maar zo zie ik het ook. Maya staat bij mij heel hoog. Ik heb veel respect voor haar. Ik admireer gewoon hoe zij haar werk verricht. En de passie die ze daarin stopt. Zij zijn een hele goede duo, vind ik. Als ik denk aan 10 jaar Green Kid, hoe ik begonnen ben waar ik nu sta, dan denk ik het optuigen, het laten groeien van die stichting heeft mij gewoon heel veel vreugde gebracht. En ik zou aan mensen die een stichting willen beginnen of die een droom hebben, zou ik echt zeggen go for it. Hou vol, want het is wel heel leuk als je ergens het verschil kunt maken. Als je impact hebt vanuit jouw talent. Er zijn heel veel dingen die ik niet kan, maar met Green Kids heb ik nou net iets gevonden wat ik wel kan. En dat zou ik mensen echt gunnen. Wees maatschappelijk betrokken, want het is echt gaaf als je iets kunt betekenen voor je gemeenschap. Waar ik best wel trots op ben, we zijn in 2015 begonnen en toen wonnen we dus ook gelijk de Sustainable Innovation Award. Dat vond ik wel een soort erkenning van je bent op de goede weg of mensen waarderen dat. Voor mij samenwerken kan heel hectisch gewoon goed gaan. Dus we zijn beide gewoon heel erg, weet je wel? Dat jij later wil gaan doen waar jouw passies verborgen liggen. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. It's always better when we're together. Yeah, zij de persoon aan de andere kant van de lijn met het Koninklijke Huis. En ik dacht echt dat het een grapje was. En toen zei ze, ja, wij hebben gehoord over Green Kids en wij willen u uitnodigen, want de koning die heeft 100 mensen uitgenodigd waarvan hij vindt dat die een impact hebben gemaakt. En daar zit Green Kids ook bij. Dus ik vond dat wel heel bijzonder, dat we toch een beetje in het koninkrijk toch een soort erkenning kregen. Vond ik best wel verdiend. And all of these moments just might find their way into my dreams tonight. But I know that they'll be gone when the morning light sings or brings new things. For tomorrow night you see that they'll be gone too. Too many things I have to do. But if all of these dreams might find their way into my day-to-day scene, I'd be under the impression I was somewhere in between, with only two, just me and you. Not so many things we got to do, or places we got to be. We'll sit beneath the mango tree now. Yeah, it's always better when we're together. We're somewhere